Zaterdag ging de actie Venray Bespaart van start. Wanneer er energiebesparende artikelen bij de Gamma of bij de Praxis worden gekocht, wordt er eenmalig maximaal €90 door de gemeente gesubsidieerd. Wij maken gebruik van een subsidieregeling die er is. En deze actie die richt zich in het kader van de duurzaamheidsopgave op de individuele woningbezitter die met eenvoudige maatregelen energiebesparend kan werken en die krijgt van ons een tegemoetkoming via een voucher. Die kan hij hier meteen inwisselen, dus dit is wat dat betreft boter bij de vis. Hele praktische regeling, ook bedoeld voor energiebesparende maatregelen in de eigen woning. Duurzaamheid gaat niet alleen over zonneweiden, over windmolens en dergelijke. Het gaat ook over wat je heel praktisch in je eigen directe omgeving kunt betekenen in het kader van besparen van energie. Ik vind de duurzaamheidsopgave die we hebben, dat vind ik een opgave voor iedereen. Niet alleen voor de overheid, niet alleen voor de energiebedrijven. Dat gaat ons allemaal aan. En het voordeel van deze actie vind ik ook dat het ons aan het denken zet, de individuele woningbezitter ook aan het denken zet, wat zijn rol zou kunnen zijn in de energiebesparing. Dus dat is, vind ik, nog een keer meegenomen. Het klinkt misschien te mooi om waar te zijn, maar Arjen van Wijngaarden benadrukt dat er geen addertjes onder het gras zitten. Ja, de meesten die hebben zoiets van, ja, maar waar zitten de kleine addertjes en waar moet ik zelf geld bij storten? En nee, het is gewoon, je krijgt van ons deze waardebon, die lever je in. En als je aan dat bedrag zit, dan kost het je dus niks. En wat wij ervan mee winnen is als gemeente dat deze maatregelen ook echt uitgevoerd gaan worden door mensen. Dus dat ze ook echt daadwerkelijk alles gaan vervangen door LED, waterbesparende maatregelen en isolatie. Dat is wat we willen. Heel veel mensen hebben toch zoiets van, ja, voor deze actie wil ik toch graag LED halen. De actie is veel breder dan dat. Dus isolatiemaatregelen, tochtwerende strips, maar zelfs ook radiatorventilatoren. Waterbesparende maatregelen vallen er allemaal onder. Dus die zien we ook al voorbij komen, maar het merendeel wat we nu gezien hebben is wel LED. Ja, er zit echt van alles erbij. Iedereen is wel blij met deze maatregelen. Dus we zien heel veel blije gezichten vandaag. Wat is dan het gekste product, het duurste product wat ze hier kunnen kopen? Ja, ik denk dat je dan wel in de buurt komt van de thermostatische mengkranen. Dat zijn vaak vrij dure. Zeker nu met deze waardebonnen kun je ook een hele goede kopen. Want je hebt ze ook in een goedkopere klasse. Maar die duurdere werken gewoon beter. Dus die kun je kopen. Wat ik net al noemde, radiatorventilator. Heel veel mensen kennen het nog niet. Het is een Nederlandse uitvinding. En dat is een perfect product om een wat ouder huis veel sneller op temperatuur te krijgen. Waardoor je cv gewoon minder belast wordt. En dat is gewoon een heel mooi product. Op 27 juni en op 4 en 11 juli staat de stand van de gemeente nog bij de bouwmarkten. En vergeet vooral de brief niet mee te nemen die alle woningeigenaren hebben gekregen.